In zijn jugend ziet Jovert en op Blierij en op de maat een kerk op kermis. Op Blierij stond dan de Akenswijl vol met de botsauto's en carousel en over dat Dumontplein, langs de Visboer, de Schmidtse weg, komt ze op de tweede kermisplein, de Botterij. Hij stongen de rups en nog een carousel, ijsboede, frietenkrup en angerkrumpje. Zond is naar de Bronk, jong de kermis op. Ze hoorden het Orenkerkhof op de maat en de Old Hickoryplein. Die kermis moet natuurlijk opgebouwd worden en dat jong niet alleen met de mansel die vast bij de kermisklanten aangesloten worden. Immer worden lui uit het dorp hier je hier om mee te helpen. Dat jong niet amusant, de grootste koren jongen doen. Vier jongen, zo van 11, 12 jaar, willen dan ook hier mee helpen en dat dorp wel even verkoren je geld, verkoren vrijships voor de botsauto's. S'morgens vroeg al stongen voor al zijn waarde om richtig aan te pakken bij het slepen van alles wat maar nodig was. Dat jong pis het smiddags, dan wordt je schaft en verrennet er naar heen, zwart wie klutendrek van de smier. Dan schubbelt de man wel even verkoren een ring kleier aangestreut en de dikke besterenbrood boterhammen met zeem en kieslogen al zijn waarde. Met de mond nog vol met de boterhammen en de waagaienzaad. Net warm zo zwart ze werden, rennen te verwarmen door de maat. Hoorde al niet meer wat de mam ons nog hoeft. Wanneer dan de botsauto's opgebouwd worden en voor Jotje hulp behouden, kwam de baas en verkroeg onze zwoorverdiende loon. Je wordt dat in je veul, wanneer we dan met de pap en de mam naar het kermisplein jongen en voorbij de botsauto's komen en de man den chips op het ons herkant. Op het zou houden we dan geluk. En hoeven de jaars niet te betalen. In de botsauto's met een meertje, een grote kerel aan, wie een stoekrenner de wand in een hek duwen en botsen met een meertje die alleen in een weertje zoekt. Ja, die jongens, jongen.